Goedemorgen iedereen en welkom op ons wekelijks webinar waar uiteraard Tom zijn aandeel van deze week zal bespreken. Ik zie dat er een paar aanwezigen zijn, dus ja, wanneer er vragen zijn, aarzel zeker niet die in de vragenlijst op te nemen. Die zullen op het einde van het webinar beantwoord worden door Tom of ikzelf. Dus ja, zeker niet aarzelen, zodat er een interactief webinar van gemaakt kan worden. Mijn naam is Evelien Lauwers. Ik denk, als ik hier ga kijken naar de meeste hier aanwezig, jullie kennen mij en Tom uiteraard al wel. Maar dit webinar wordt ook georganiseerd door de online broker WH Selfinvest en meer specifiek van het product FreeStocks. Met FreeStocks, wat kan u daarmee doen? U kan daarmee Amerikaanse aandelen en eventueel opties commissievrij verhandelen. Dus een zeer mooi aanbod. En waarom kunnen wij dit commissievrij aanbieden? Omdat ja, WH Selfinvest alle kosten qua personeel, qua infrastructuur op zich neemt. Dus met dit specifieke aanbod ja, viseren wij echt de mensen die graag gaan kijken van hoe kan ik het laagst deze aandelen verhandelen. En dat kan u uiteraard met FreeStocks. Een zeer mooie mogelijkheid om dit aanbod en het platform te leren kennen is uiteraard een gratis demorekening. Ook onderaan in de beschrijving van de video zal u de link voor deze demorekening terugvinden. De demorekening is steeds 1 week geldig en u heeft recht op 2 keer een demorekening te downloaden. Dus 2 weken om dit aanbod te leren kennen. Uiteraard, als u vragen heeft, aarzel zeker niet ons te contacteren. info@freestocks.com en daar zal u zeker uw antwoord zeer snel bekomen. Dan geef ik nu het woord aan Tom, het woord en het beeld aan Tom. We gaan normaal gezien zou het gelukt moeten zijn. Perfect. Ja. Hartstikke goed, dankjewel. Welkom iedereen. Leuk dat jullie er zijn. Ik ga het hebben over een royalty aandeel in de uraniummarkt. Dat is heel makkelijk welke dat dan is, want er is er maar 1. En dat is dan Uranium Royalty Company uit Canada. En genoteerd in Canada en genoteerd in de Verenigde Staten. Wat is nou een royalty aandeel? Daar wil ik mee beginnen, want ik ben helemaal weg van royalty aandelen. Maar waarom is dat dan? Nou, het is eigenlijk een bedrijf wat zegt tegen mijnbouwbedrijven: heb je geld nodig, dan hebben wij geld. Dan willen wij geen aandelen van jullie, maar we willen een deel van de opbrengst die jullie straks gaan krijgen. Dus op het moment dat iemand zegt, ja, ik heb ergens een stuk grond liggen, daar ligt goud in, of er ligt uranium in dit geval in. En dan willen we een mijn gaan bouwen, maar we hebben geld nodig om dat te doen. Ja, dan kan Uranium Royalty Corp daar dan geld in investeren. Stel je voor, ze zeggen, ja, wij geven jullie 6 miljoen, dan kan je de zaak opzetten. Maar wij willen daar een 2% van de opbrengst willen wij dan straks krijgen. Dus zodra jullie gaan produceren, is 2% voor ons. Nou, het voordeel daarvan is dat als jij dat geld hebt en je kan dan her en der de bedrijven dan van geld voorzien, dat betekent dat jij een risicospreiding hebt. Want een mijn kan een keer tegenvallen. Of er kan een enorme regenbui komen waardoor die mijn volloopt. Geen gek iets, dat is wel eens gebeurd. Of er is een dambreuk of noem maar wat. En dan kan één zo'n mijn een enorm probleem zijn. Als je een mijnbouwbedrijf hebt met 1 of 2 mijnen, dan is dat direct een ramp. Als je een royaltybedrijf hebt met 20, misschien wel 100 verschillende claims, ja, dan is dat risico gespreid. Nou is het zo dat Uranium Royalty Corp is in 2019 begonnen. Dat is heel kort geleden. Dus dit bedrijf is nog in opbouw. In 2019 was de uraniummarkt in een gigantische crisis. Dus ze konden heel goedkoop in feite royalty dingetjes krijgen. Ze hebben er nu 20 en die konden ze vrij positief oppakken. Want die markt zat gewoon in een crisis. Nou beginnen die royalties die ze hebben, beginnen nu in de productiefase te komen. Dus dat is heel positief, want dan komt er geld binnen. Maar ze hebben zelf
geen vrachtwagens nodig, geen mijnbouw nodig. Dus in feite kunnen 3 man op een kantoortje ergens, kunnen dit allemaal runnen. Dus de kosten zijn heel laag. Ze hebben dan wel geld verstrekt, dus je moet dat geld hebben. Nou, dat geld hebben ze onder meer verkregen door hun aandelen te kopen. Hè. Uranium Royalty Corp heeft aandelen uitgegeven. Daar is geld voor ontvangen. En daarmee hebben ze dus geld om dus te gaan investeren. Nou, dat maakt het in mijn ogen heel interessant. Waarom nog meer interessant? Ja, dat is omdat uranium natuurlijk enorm gevraagd gaat worden. We hebben een elektriciteitsprobleem in de wereld. Artificial intelligence gaat heel veel stroom vragen. Ook het feit dat we steeds meer elektrisch gaan doen, elektrisch rijden, smartphones, van alles nog, alles is dan elektrisch. En we gaan steeds meer ook verkoelen in de zomer met airco's, alles elektrisch. We vragen steeds meer elektriciteit. Die elektriciteit moet worden opgewekt. In de zomer geen probleem, hebben we ook zonnestroom, we hebben windenergie. Maar we hebben in de zomer te veel en in de winter te weinig. En het elektriciteitsnet wordt heel instabiel van die duurzame energie. Je hebt een baseload nodig. En in Nederland is dat met name op gas. En dan gas importeren en dan wordt de elektriciteit mee opgewekt. Maar uranium, kernenergie, is wat dat betreft nog veel schoner. En ja, geeft een enorme hoeveelheid aan energie uit de uranium. Dus je ziet in de wereld een enorme run op energie vanuit uranium. Er komen heel veel kerncentrales bij. En uranium gaat dus straks veel meer gevraagd worden. Nou is de uraniumprijs een heel vervelende zaak, want er is geen open markt. Wij kunnen geen uranium kopen zelf. Dus er zijn maar heel weinig partijen die uranium kopen. Dus die markt die zit vrij dicht. Maar uraniumbedrijven hoeven niet zomaar te leveren. Je kunt zeggen, ja, dan leveren we niet als de prijs te laag is. Nou, je ziet dat spel nu, hè, van oké, welke prijs wordt er voor gevraagd? En gaan wij leveren of gaan wij een voorraadje bouwen? Nou, dat wordt nu gespeeld. Ik denk dat de uraniumprijs over een x-periode, of dan nou een paar jaar, dat die wel flink hoger gaat worden. Voor kernenergie is dat niet direct een heikel punt. De prijs van kernenergie, als je dat opwekt, zit hem niet in de uraniumkosten, in de prijs. Maar het zit hem in het feit dat een kerncentrale ongelooflijk duur is. En dat je daar personeel voor nodig hebt wat goed is opgeleid en dergelijke. Dus daar zit die kost in. Dus de uraniumprijs voor puur het metaal, die is daar niet zo heel erg van belang. Dus die prijs kan flink oplopen zonder dat kernenergie zichzelf uit de markt prijst. Dat is eventjes het belang. Maar ik verwacht dus dat de uraniumkosten omhoog gaan. En dat dus die bedrijven die erin zitten gaan profiteren. En dan heb je zo'n royalty corp die van 20 van die dingetjes op dit moment zijn inkomsten gaat krijgen. Ja, die maakt het interessant. Nou zit er op de websites van hun zit er ook een presentatie. Nou, die kan je dan eens aanklikken, zelf ook. We gaan er niet helemaal doorheen. Maar dan kan je daar kijken van, hé, wat is dit dan? En wat hebben ze dan voor een royalties allemaal staan? Dan kan je kijken wat er allemaal is. Hier zie je de prijs van uranium hoog geweest eventjes. En nu weer zie je toch weer omlaag. En dan net weer iets omhoog. Want we zien de laatste weken dat die prijs weer ietsje omhoog gaat. Nou, is dit dan het begin van de zomer, de eerste zwaluw? Ja, nou, dat kan je hier ook gezegd hebben. Dus dat weet ik niet. Daar gaan we zo meteen eventjes naar kijken of het interessant is. Als we gaan kijken naar het verhaal. UROI is de code in de Verenigde Staten. Ik heb deze aandelen ook. Ik heb UROI. Je hebt ook URC in Toronto. En die heb ik dan niet. Maar dan moet je kijken wat is jouw meest ideale beurs om op te beleggen. Ik doe dat zelf in de Verenigde Staten wat makkelijker. Je zou natuurlijk kunnen zeggen van ja, gezien het feit dat de Verenigde Staten nu steeds minder populair wordt dankzij Trump, verzet het naar Canada, zover ben ik nog niet. Nou ja, dan staan er allerlei zaken in het nieuws. Hè. Waarom zijn ze zo aan het winnen de laatste week? En wat is de waarde? Kan je allemaal eens lezen om dat eens te zien. Maar ik wil eventjes naar de statistiek om even te laten zien hoe het er nu uitstaat. Kijk, de koers-winstverhouding is nu bijna 44. Dat is voor een royaltybedrijf
Gewoon. Want die hebben bijna altijd een hogere koers-winstverhouding. Dus in die zin, het is niet goedkoop, maar het is wel een regulier iets voor een royaltybedrijf. Als we gaan kijken, is dit dan heel mooi? Nou, de operating margin min 41.000. Ja, dat slaat natuurlijk nergens op. Ze maken nog geen echt winst. Ze hebben een hele lage omzet, 23 miljoen maar. Dat komt omdat ze pas 6 jaar oud zijn en die royalties moeten nog gaan lopen. En ja, zodra dat dan gaat gebeuren, gaat dit ook interessant worden. Dus op dit moment kan je je dus afvragen, ben je niet te vroeg? Kijk ook naar de shortpositie, ruim 10%, dat is extreem. Dat komt ook omdat die markt nog niet los is gekomen en de aandelen in die sector nog niet echt populair zijn. De laatste weken begint het te veranderen, maar ja, ik kan ook niet voorspellen of dit nu de eerste stap is. Je zag net, het was een heel klein herstelletje. Dus in die zin is dit iets waarvan ik zeg van oké, je kan hem op een lijstje zetten, dat is één mogelijkheid. Je kan ook zeggen, ik koop nu alvast wat. Dat heb ik gedaan. En dan zodra je ziet dat de trend omhoog is, dan koop je meer. Dat wil ik gaan doen. Het kan ook zijn dat er nog een enorme beurscrash komt. Ja, dan heb je wat je nu hebt, is dan even pech. Maar dan koop je later veel meer in als je maar cash hebt. Maakt mij niet uit wat het wordt. Ik heb gewoon al een positie. Nou, daar kan ik mee leven. Die heb ik niet te duur gekocht. Maar ik weet niet wat de beurskoers gaat doen. Als we nu alleen maar omhoog gaan, nou, dan ga ik nog bijkopen. Krijgen we eerst de crisis, nou, dan ga ik ook nog weer bijkopen. Maar je ziet hier, alles is nog negatief. Nou, ze hebben als schuld ze $222.000. Maar in cash hebben ze 17 miljoen. Dus er is heel veel geld nog beschikbaar om te zeggen van we kunnen nog wat. Maar ze hebben een vrije kasstroom die negatief is van 49 miljoen. Ja, als je dan ziet 17 miljoen, als die kasstroom zo negatief blijft, dan is het punt. Waarom is die kasstroom zo negatief? Ja, omdat ze royalties hebben gekocht. Dus het is nog alleen maar verkoop. En want dit bedrag was hoger. Ze zullen nu dus voorzichtig moeten zijn, want ze hebben nog maar 17 miljoen. Dus die kasstroom moet echt wel flink omlaag. Wil je wel geld houden. Maar ze zitten op zich positief, want ze zitten zonder schuld. Want 222.000 euro of dollar aan schuld is natuurlijk bijna geen schuld als je nog 17 miljoen in portefeuille hebt. Dus dat is eventjes ook wel een punt van belang. Ja, als je dan gaat kijken, de omzet, ja, die slaat nu nog nergens op. Dus dat hoef je niet echt naar te kijken van al erg. Je ziet wel, het komt los. Het was in 2022 nog 0. Toen waren ze nog echt helemaal in de opbouw. En je ziet nu, het komt al los. Dit is dit jaar tot nu, laatste 12 maanden. Het is niet zo dat het nu in één keer heel erg hard omhoog gaat. Maar er komt nu omzet los. En dat is dus wel van belang. Dat je weet van oké, daar gaat wel allemaal komen. Analisten, ja, er zit er maar één. Dus daar gaan we even niet naar kijken. We gaan even naar de chart. En dan ga ik even bij Freestocks beginnen. En trouwens, de koers is nu hier 1,90, 1,91. Ik heb daarboven een lijn getrokken. Die vind ik van belang. We zien hier 2 toppen op dat niveau. En we zien eigenlijk hier ook een bodem op dat niveau. En hier zie je ook die bodem in de buurt van dat niveau. Ik denk dat $2 bij de Amerikaanse notering, dat een punt is die van belang is. Als je mij zou vragen, zou je als je die aandelen nog niet hebt, zou je ze dan nu kopen? Dan zeg ik, nou, ik zou wachten tot ze door die $2 heen zijn gebroken, opwaarts. Dan heb je deze 2 weerstanden, die heb je doorbroken en dan is er ruimte omhoog. Dus niet nu direct gaan rennen en doen, want je ziet, gisteren is het omlaag gegaan, eergisteren ook eigenlijk iets omlaag gegaan. We zien hier een topje. Het kan nog verder omlaag, dus wacht gewoon even. Maar dit is in mijn ogen wel een prachtig aandeel wat een enorme toekomst zal hebben. Maar wanneer begint die toekomst? Dat weet ik dus niet. Maar wat ik al zei, ik heb die aandelen wel gekocht. Een eerste part heb ik. En zodra er een doorbraak is dat de trend omhoog is. Nou, een doorbraak naar €2 of dollar is nog geen doorbraak van de trend. Maar als we zien, de volgende stap is er ook. Bij 260. En zeker ook hier bij de 320. Als we daar overheen zijn. Ja, dan is dat echt wel een doorbraak van de trend. Dan ga ik er ook vol in.
Maar je moet voorzichtig zijn, want die markt is nog niet los. En als het eenmaal los gaat, dan kan het ook enorm ver gaan. Maar dat hebben we het wel over een periode van tussen nu en 10 jaar. Hè? Dus niet weken, het is jaren. Vandaar, dit is in principe een lange termijn belegging. Maar ik zou ook niet zuiverig voor zijn om te zeggen van ja, pak even je winst. Je ziet hier ook, we zagen hier een mooie stijging van 1,90 naar 3. Ja, dat is 50%. Dan is het ook niet erg dat je zegt van pak even een stukje winst. Zeker als je gewoon ziet van ja, er gaat hier wat veranderen. Oké, dan zou je die winst kunnen nemen. Als je kijkt, we zien hier omlaag, hier zie je ook zo'n beweging. Hier is een mooie doji. Hier ook, dit is duidelijk een beweging van ja, we gaan weer omlaag. Zie je dat het gebeurt. Dus dit is nu even de weg omlaag. Met hier zie je hem ook zo'n doji op dat breekpunt. En hier ook. Zo'n doji is een streepje met een streepje erop. Dat is vaak een punt van hé, dan gaat hij de andere kant op. Maar je ziet hier ook, ja, het ging heel even en vervolgens ging die weer. Dus het is niet zo van het is dus altijd, maar hier zie je hem wel heel duidelijk. Achteraf weten we het, hè? Dan weet je 100% zeker. Maar zo zie je ook, als je dit ziet, nou, we gaan herstellen. Maar ja, dat was maar een herstel van een paar dagen. Ja, dat maakt het zo moeilijk. Van wanneer ga je erin? Ook hier, ja, een paar dagen. Maar wanneer ga je er dan in? Ja, de candle laat nog niet zien dat dit het moment is. Vandaar dat ik zeg van, wacht die doorbraak af. Dat was even mijn verhaal over. Zijn er vragen, Evelien? Ik zie inderdaad een paar vragen. Mooi. Dus je hebt besproken wanneer je zou instappen of zeker wanneer je die doorbraak zou zetten. Voor de mensen die nu al in positie zijn op dit aandeel, waar moeten zij hun stop zetten ongeveer? Nou, ik zou er geen stop op zetten. Als je nu een stukje koopt, dan koop je het voor de lange termijn. Ik zou hier voor de eerste instap, zou ik gewoon laten van oké, weet dat, we gaan ergens heen. Bij de volgende stap die je dan doet, dan zou ik dat wel doen. Maar wat hier gaat gebeuren, en dat maakt het zo lastig. Dit aandeel gaat op een gegeven moment ineens keihard omhoog. 20%, 30%, misschien wel in 1 dag. En dan ga je niet meer instappen. Want dan denk je, ja, ik wacht wel tot het terug gaat. Dus in feite moet je nu al een padje kopen. Zoals ik heb gedaan. Ik heb gewoon 1/3 van de positie die ik uiteindelijk wil hebben als dit losgaat, die heb ik. En daar zit ik gewoon in. Daar ga ik niet met een stoploss werken. En als je echt zegt, ja, nee, maar ik vind het heel erg belangrijk, dan zou ik er niet in beleggen. Dan is uranium niet de sector waar je in moet gaan beleggen. Dat is een te kleine sector. Dit bedrijf is, even uit mijn hoofd, 1,3 miljard waard. Dat is voor Elon Musk, als die zijn portemonnee laat vallen, dan valt er 1,3 miljard uit. Dat is een bedrag van niks voor grote beleggers. Dus dit aandeel is een speelbal voor grote partijen. Zodra die zeggen, hé, nu zien we het zitten, dan knalt dit omhoog. Dan zeg je u tegen. Dus dit is wat dat betreft een uitzondering voor wat beleggen. Het is geen, het is bijna een penny stock, zou je bijna zeggen. Dat is het niet, want het is 1,90, maar het scheelt niet echt veel. Maar het is maar een bedrijf van 1,3 miljard. Dat is zo klein. Dus dan is ook die koersuitslag is enorm. Dus normaal gesproken zou het daar wel anders in zitten. Maar de meeste aandelen die ik bespreek zijn bedrijven die 100 miljard waard zijn. Dat is een hele andere orde van grootte. Dit is wat dat betreft uitzonderlijk. Perfect. Ik zie ook nog een tweede vraag. Je hebt gezegd, ja, uraniumsector is eigenlijk eerder iets voor de lange termijn belegger. Die persoon hier is een korte termijn belegger. Is daar geen mogelijkheid in die sector of eventueel andere grondstoffen waar je naar kan kijken? Nou, uranium is ook voor de korte termijn belegger soms interessant. Alleen omdat dit zo'n kleine markt is, bepalen de grote spelers welke richting het op gaat.
En dat maakt de voorspelbaarheid van de beweging heel erg lastig. En ja, eigenlijk als je technische analyse bekijkt, wil je dat er een hele grote groep aan het beleggen is en die het bepaalt. Want dan kan niet één belegger een hele grote invloed hebben. Deze sector is zo klein, want de hele sector is kleiner dan bijvoorbeeld het aandeel Tesla. Nou, dan weet je, het is maar echt heel klein. En ja, dan heeft één belegger is heel erg belangrijk voor wat er gaat gebeuren. En dan kan je met technische analyse heel weinig. Dus ook hier, ja, ik zeg wel van naar 2, ja, dat is een overduidelijke weerstand die je moet overwinnen. Maar als die gaat, kan dat komen door één grote belegger die zegt, oh ja, ik doe even voor een 100 miljoen aan aandelen kopen. Ja, moet je eens kijken wat er dan gebeurt in dit aandeel. Want het bedrijf is maar 1,3 miljard waard. Ja, dan knalt het. Korte termijn, ja, je ziet hier, er zit wel een trend af en toe in, omhoog en omlaag. Dus deze trend had je kunnen lopen, maar ik kan niet voorspellen dat het hier vandaan of heel verder omlaag gaat of veel verder omhoog gaat. Hier zie je ook, het zijn ook heel veel korte termijn dingetjes. Ja, goed, hier ook van 2,6 naar 1,7. Ja, dat is een prachtige beweging. Dus er zijn momenten dat het interessant is. Maar als ik dan kijk naar bijvoorbeeld de candles, ja, dan zie je hier wel eentje die dan wel belangrijk is te zeggen, hey, een keermoment. Ja, maar is dat dan, ja, dan zou je hem hier hebben kunnen spelen. En het keermoment zou ik hem hier. En dan praten we over keermoment, dan hebben we 2,40. En als ik dan kijk naar het volgende keermoment, dat zou dan al hier zijn. Nou, dan zou ik op 1,90. Ja, dan is die beweging die je hier ziet van hier tot daar, is eigenlijk maar een beweging van 20%. Nou ja, nog steeds mooi. Maar ik vind het voor een korte termijn beleggen, wordt het meer gokken in deze sector. Oké. Ik zie dat er inderdaad nog last minute een vraag is toegekomen. Gezien de vraag alleen maar zal toenemen, zou dit ook dus het aandeel enkel toenemen in waarde? Of ziet de persoon dat verkeerd? Te meer daar dit bedrijf al zo'n 6 jaar bestaat, zijn deze trouwens al begonnen met ontginning of wachtende op meer investeringskapitaal. Nou, er zijn 2 dingen. Ze hebben dus nu zo'n 20 claims, waar ze dus, en die bedrijven daarachter, die beginnen nu dus daadwerkelijk met hun productie. En zodra er productie is, krijgen ze hun 2 of 3% aan royalty krijgen ze binnen. Dus dat is nu 1. Tweede is, als ze nog ergens, ze hebben nog 17 miljoen, als ze nog ergens een kans zien om 6 miljoen te investeren, zullen ze dat doen. Dus dat is 2. Punt is, dit bedrijf gaat een heleboel omzet gaan genereren, maar de beurskoers heeft niets, maar dan ook niets te maken met de waarde van dit bedrijf. Want die beurskoers heeft alles te maken, willen beleggers erin beleggen. En we hebben gezien dat de uraniumsector is al een keer populair geweest. Maar op dat moment dat het net echt lekker begon te lopen, begon AI. En AI-aandelen werden vreselijk populair. Kijk naar Nvidia die nu 3,3 biljoen waard is. Dat is 3300 miljard. Dat is 3300 keer dit bedrijf. En daar is zo ongelooflijk veel geld in gegaan. Dat is ook onttrokken uit de uraniumsector. Nou, dan is dus de vraag, wanneer wordt die wel interessant dat beleggers zeggen, oh, nou gaan we het in uraniumsector stoppen. Nou, we hebben gezien, Magnificent Seven hebben de laatste tijd een enorme klap gekregen. We zien ook nu dat er weer geld heen gaat. Ja, als die Magnificent Seven weer heel populair wordt, dus een ander bedrijf die meer dan 1 biljoen waard zijn, ja, dan gaat daar zoveel geld naartoe getrokken worden, dat dat uit goud, uit uranium, uit andere sectoren weggetrokken wordt, om maar met z'n allen die hype in te gaan van die AI-aandelen. We zien de laatste weken dat AI ook weer populair wordt, maar we zien ook de laatste weken dat hier ook, je ziet toch een stuk herstel van 1,45 herstel naar 1,90. Het is procentueel,
een flink herstel. Maar als we kijken hoeveel geld erin is gaan zitten, dan valt het best mee. Je ziet hier wel trouwens de omzetten. Ja, die zijn dan flink omhoog. Dus je ziet wel, er gaat nu meer geld in. Maar dat is peanuts ten opzichte van AI. En vergis je niet, de populariteit van uraniumaandelen heeft dus weinig te maken met uraniumaandelen, maar heeft veel meer te maken met hoe populair is een andere sector. En we hebben het ook gezien met crypto. Daar ging ook heel veel geld in zitten. En heel veel crypto-beleggers zaten ook in goud en uranium. Dus ja, dat maakt dan dat die geldstromen zomaar de markt overgaan. Lijkt wel willekeurig. En dat komt ook wel weer terug naar uranium. Want hoe mooier die berichten zijn, hoe groter de kans is dat beleggers zegt, oh, dan moet ik nu in uranium gaan zitten. Maar ja, hoe langer het duurt, hoe meer overtuiging er nodig is om ze dat te laten doen. En als een grote belegger zegt, ik ga dat doen, dan is die koers al 30% omhoog. En dan is het voor heel veel mensen al zoiets van, ja, nou, ik had hier willen instappen, maar dit vind ik te duur. Ja, dan hebben ze een kans verkeken. Maar het betekent ook, als die mensen niet beleggen, dat die stap omhoog moeilijker wordt. Dus het beleggen blijft heel leuk. Maar het is soms ook een vervelende zaak dat je gelijk hebt, maar geen gelijk krijgt. Oké, perfect. Ik zie dat dat het einde van de vragen was. Super interessante analyse, ook zeer leuk de interactie met de mensen thuis. Dan rest mij nog jullie alvast een fijne namiddag, een fijn weekend te wensen, ook voor u Tom. En dan zien we elkaar volgende week weer om 12:30. 12:30, ja. Oké, perfect. Tot volgende week. Houdoe.